De R zit in de mannen, een prachtige loftnieuwe. Die past wel een beetje bij de jest. En als die zinnen er terug is, dan is die temperatuur noffelijk. Ik had al eerder zijn deze week. Hoe noffelijke temperaturen sprutsen. Ik denk dat we het weekend toch dat nooisimmer waar krijgen. Maar nu eerst doen. Flinke opklarings. Vannacht stadig weer meer bewolking. Temperaturen tussen de 9 en de 13 graden. De hoogste temperaturen op de eiland, de wat legere temperaturen verder op de provincie. En dan de wind, die komt vannacht nog uit noordelijke richtingen en die is zwak op zijn hoogst matig en die matige wind dan uit en terug in het waardgebied. Morgen, een dag die begint wel met bewolking. Maar let er op een dag in de rim van de middag toch stadig gewoon meer en meer de zinnen erbij. En krijgt als jood de meeste zinnen toch wel in de kustgebieden en op de eilanden. De temperaturen morgen samen bij de 18 graden heen. De wind nog altijd nu het noorden waai, steeds met noordwest en die is matig en vrij krachtig. Kan letter wel eens een wat meer noordoost worden. En dan vooruitzien. Ik zei het al, het wordt nooisimmer. Nou ja, net direct. Vrijdag en sneeuw, 2 dagen mooi droogwaar. Vrijdag nog wel een protte bewolking, sneeuw het de zinnen 4 bij de oerhoorn. Prachtig waar, maar een temperatuur om er bij de 9, misschien op plak nog wel 20 graden. En s'nachts is het nooisimmer waar, maar flink wat zinnen en 21 graden op de thermometer. Dat ziet er dus goed uit. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.